Dit jaar hadden wij slechts 2 leerlingen die de poging gewaagd hebben een 7e vak erbij te nemen. Geen van die 2 hoeft daar helaas, en het is toch niet zo prettig dat zij hier door ons bezongen worden. Geen van 2 hoeft daar trots op te zijn. Hoe zij het ervan afbrachten, luistert u mee. Zag 2 heren heel goed leren, ook dat was een wonder. Het was een wonder, heel bijzonder. Oh, die heren leren konden Bulsinki. Ook Loman. Een 7e vak, daar heb je wat aan. We wilden samen Duits gaan leren, dat is niet zo bijzonder. Deden weinig, haast geen donder. Sando doet het nu, de zonder komt ervan. Komt ervan. Een 7e vak, maar doe er wat aan. Na deze satire, menen wij een leerling een pluim op de hoed te moeten steken. Wij voeren democratie hoog in ons vaandel. Dat is bij alle die ons nu gaan verlaten wel terdege bekend. En wie daar een steentje aan heeft bijgedragen, zult u kunnen beluisteren in het volgende lied. Secretariaat van het schoolparlement is voor ieder een serieuze zaak. En Saskia voelde zich in haar element, voegde pauze nog toe aan haar taak. Heel wat wordt niet opgelet. Heel wat werk heeft zij verzet. Heel veel dank daarvoor hier in dit niets. Ja, dank. Dank, Saskia, dank, aan ons aandacht ontsnapte dat niet. Ja, dank, dank, Saskia, dank, aan ons aandacht ontsnapte dat niet. In de buurt van Kerstmis kwam een jongeman bij mij en die vroeg een paar extra dagen vrij te mogen hebben om naar het zonnige zuiden te mogen vertrekken. Ik zeg tegen hem, dat is nou al de 3e keer achter elkaar dat je dat vraagt, nu wordt het tijd dat je ons iets lekkers bezorgt uit Spanje. En wat deed die rekel? Luistert u. Ik ben er zenuwachtig van geweest, nou gezegd. Oscar de Pas had veel lol, tingelingeling. Stuurde een kaartje naar Holland. Met een iets lekkers, ja, want hij had dat iemand beloofd, tingelingeling. En hem een koeltje gestoofd, tingelingeling. Hoe ondeugend zijn snoet was. Een coupetje gemaakt. Een heel jaar, dat is lang, ieder wist hoezeer zij lijkt. Een heel jaar lang, zij heeft veel verdriet gekend, maar aan alles komt een eind. Tot haar groot plezier is Guido heden hier. Ook ons Ingrid had verdriet, was verliefd, Frik wist dat niet. Ingrid wachtte op haar kans. Ook zij heeft verdriet gekend, wie maakt daar aan eens een eind? Tot Ingrid's plezier, er zijn zat mannen hier. Jessica heeft ook een vriend, die haar jaren al bemint. Waldo nog steeds haar idool, dus vaak op school.
aan deze liefde komt geen eind. Voor scholieren onbekend, tot wij er plezier zijn aan de heden. Hier meteen horen. Sanders Dientjes had plots bloot stekelhaar gekregen. Liep daarmee verdwaasd wat rood, enigszins verlegen. Wat ging hierbij toch verkeerd? Wat had hij erin gesmeerd? Roze, gele, gelig, blond, liep ons Sandertje hier rond. Had hij zich dan zo vergist, verdelgingsspul genomen? Of zijn vader daarvan wist, is niet uitgekomen. Bij het examen daardoor traag, vergat helaas menige vraag. Wazig, duf, suf en heel bloot, liep ons Sandertje hier rond. Ik denk dat de aardrijkskundecluster zich ongetwijfeld de bijzonder prettige invallessen zal herinneren. Ik herhaal, ik denk dat de aardrijkskunde cluster zich de bijzonder prettige invallessen kan herinneren. En daar zijn ze bijzonder dankbaar voor, dat ik zeker, die ze van mij hebben mogen vangen. Ik herinner me de leuke, ontspannen sfeer dat ik telkens met gejuich bijna ontvangen werd. Wij zullen daarvan nog een keer getuigen in het volgende lied. Heel het aardrijkskundestel reageerde hard en fel, want het viel hem bitter tegen als zij invallessen kregen. Dennis, Esther, Danielle kunnen nu daarvan vertellen. Ook Marlon, Nicole, Chantal spuwden eensgezind hun gal. Och, zij misten Herman zeer, die wist immers veel, veel meer. Suzanne zei... Och, Marjolein, Hermans lessen zijn pas vijf. Elke dag was goed verpest, al deed uw zanger ook zijn best. Windels immers was snel giftig, eigenwijs kort af en driftig. Zo zei Ramon tegen Frank. Herman terug, Godzijdank. Zo zie je nog eens wat, zo zie je nog eens. Bij de volgende stellen we de vraag, roept u maar. Wie zouden we hiermee bedoelen? Wedropa, een schattig petje, tot vervelend hang je om. Haren met een lokje puntje, laat er zelfs een rattenkop. Lach mij tekende menigmaal heel dwars, dat gepruts interesseerde hem geen schaars. Het was iets met bloemen, wie kan die vlegel noemen, hier noemen. Roept die maar. Zeg. Mooi zo. Om het niet al te lang te maken, besluiten wij onze potpourri met een litanie, waarin wij een man of tien in vogelvlucht zullen memoreren. Ik heb een bril op. Een woordje van dank bij hun inzet bij de laatste schooldag. Mijn clown is Suzanne, Roel en Louise. Wie werd gebeld om te controleren of hij werkelijk ziek was? Wilfred, onze excuses. De
Die zullen we een keer halen. Jenny en Remco versterken binnenkort onze vaderlandse defensie. Wij hopen dat er al daarom alleen al vrede blijft. Na 4 jaar weten leraren nog steeds niet dat Jo en geen Joom eet. Over suffers gesproken. Helaas moeten we voortaan ook ons Hendrikse bellenfleurtje missen. Wie zouden we daarmee bedoelen? Weet u dat Sander al zijn vrije tijd inzet bij gehandicapten? Hier voor onze petten af. Zou Natasja alweer kunnen spreken? Laat ons dat hopen. Hiermee willen wij ons lied beëindigen. Ja.